Het is weer zover. De opleiding Mode van de Noorderpoort organiseert weer hun jaarlijkse modeshow. In de Oosterpoort laten tweede en derdejaars studenten hun ontwerpen zien op de catwalk. De make-up, wat voor kleding hoort erbij? Wat moet ik me straks bij voorstellen? Futuristisch. Het is glanzende stoffen, andere materiaal dan anders. Het is net even wat artistieker, wil ik niet zeggen, maar wat uitgesprokener, ja. En hoe kom je op het idee? Waarom heb je voor futurisme gekozen ten eerste? Omdat het een progressieve stroming is. En ik ben heel erg van vooruitgaan en niet naar achterom kijken. Ik ben heel basic gebleven, behalve de make-up. Maar in principe, ik heb dus ook blote voeten. Ik doe mijn modellen ook geen leed aan met hakken. Dat is wel vernieuwend. Ja, sowieso. Het is nu ongeveer 5 uur en die show is pas om 8 uur. Is er een reden dat je nu al helemaal in de make-up zit? Ja, je weet nooit hoe lang zoiets duurt en mijn visagist was ziek, dus ik moest het zelf doen. Dus het ziet er niet helemaal zo uit als ik had gehoopt, maar... Want dat wat strakker bedoeld, ja, of? Ja, ik heb het heel snel gedaan. Maar je hebt nog alle tijd, dus je kunt nog helemaal bijwerken. Ja, maar er moet nog geoefend worden, de kleding moet nog doorgenomen worden, er moet nog gestreken worden, er moet nog een generale repetitie. Dus er is nog heel veel waar zoiets bij komt, ja, wat erbij komt kijken, dus... Ja, had je dat verwacht, dat er zoveel bij kwam kijken? Jawel, ik wist dat van tevoren wel. Daarom heb ik ook geen oog dicht gedaan vandaag. Maar dat kan je gelukkig met al die zwarte make-up niet meer zien. Nee, dus, Hey, heel veel succes strakjes. Ja, dankjewel. Mijn collectieboek en stijlboek. Hier staan al mijn tekeningen in, er staat een collage in, er staan wat inspiratiefoto's in. Het is gewoon een algemene verzameling van alles wat ik over het jaar gedaan heb. Hey, voor welke kunststijl, welke kunsttijd heb je gekozen als inspiratiebron? Ja, voor de kunststijl heb ik gekozen Jugendstil. Hier zie je ontwerpers, waar ik mijn inspiratie vandaan heb gehaald. Mm-hmm. Ook aan deze kleding zie je veel prints en veel lijnen en vormen erbij. Ja, hier wat kleuren die ik wil gebruiken en ook nog wat vormen, foto's die ik gemaakt heb. Vrouwelijk vind ik heel belangrijk. En dat je de taaien ziet en de vrouwelijke vormen. Komt het overeen met jouw eigen smaak, kledingsmaak? Jawel, maar er zijn ook dingen die ik minder mooi vind. En dat probeer ik dan weg te halen, zeg maar. Dit zijn simpele waar ook de stof aangegeven wordt. Wat voor lijnen, hoe de naad genaaid moet worden. Dus dan wordt het dan wat technischer? Ja, precies. Vond je dat ook moeilijk, om die technische kant, het naaien? Ja, daar moet je lang over nadenken. Van, als ik het zo naai, hoe gaat het dan vallen en welke stof doe ik erbij? Is het een dunne of een dikke stof? Is het met een print of hangt er iets aan die stof, zeg maar. Deze heb ik gemaakt. Hij is een beetje anders geworden. Maar
denk wel dat het zichtbaar is van welke het zal zijn. En wat is nou typisch Jugendstil? De print die je erom ziet, dat is deze stof. Dat moet zeg maar dat voorstellen. En het strikje, dat is Jugendstil. En dat het helemaal aansluit in de tijd. Ja. Jij gaat toch zeer aan de catwalk of niet? Ja. Dat is wel bijzonder bij een modeshow. Ja, anders hè. Wat ga je eigenlijk zingen? Ik ga Mama Knows Best zingen van Jessie J. Oké. Okay. Maar wat voor richting ga je op dan? Zingen of mode? Ik show de mode van Tita. Dit is er. En jij bent haar model? Ik ben haar model, ja. Oké. Okay. Ja. Een model met toegevoegde waarde, dus ik kan zingen. Ja. Heb je er daarom ook gevraagd om mee te doen? Nee. Nee, dat kwam er later op dat wij... ja, dat vonden dat ze moest gaan zingen. En dat was, we waren echt gewoon met een grapje aan het gewoon aan te horen en zo. En toen, uiteindelijk ja. Wat leuk. Ja. Want dat doet niemand natuurlijk. One of a kind. Komt er nou veel bij kijken als docent bij zo'n modeshow? Ontzettend veel, ontzettend veel. We zijn eigenlijk al een jaar bezig. Eerst moet je die leerlingen zover hebben en dat ze weten wat ze willen maken. Dan moet je ze aan het werk zetten, dat ze ook daadwerkelijk aan het naaien gaan. En vervolgens komt de hele organisatie met de Oosterpoort. Wat komt daar allemaal bij kijken? Welke mensen schakel je allemaal in? En vooral hele goede communicatie. U zegt u moet ze aan het werk zetten. Ja. Vergt het veel motivatie of vergt het ook veel... Moet u ze echt pushen? Ja, ik moet ze pushen en de motivatie is er wel, maar de durf. En even ze denken van, oh, we hebben nog wel tijd. En die tijdsplanning, dat is vaak het moeilijkste. Hoe oud zijn de leerlingen bij jullie? Ja, tussen de 18 en 21 jaar. Dat is nog wel een beetje een jonge leeftijd. Vinden ze niet spannend om zoiets groots te doen? Ja, natuurlijk. Ja. Maar ja, dat kan je ook voorstellen. Dat is doodeng als je beseft wat voor publiek er zit en hoe groot het is. En het is een moment waarop ze hun werk showen, een soort eindexamen. Dus absoluut. Maar adrenaline moet je omzetten naar iets positiefs. En ik denk dat iedereen er wel in slaagt en dat het ook een soort overwinning is. Klinkt ook cliché, maar ik geloof er zeker in. En wat heb jij daar als docent aan bijgedragen om dat over te... Ja, je probeert als docent, of je bent als docent zo professioneel mogelijk en zo kalm mogelijk en georganiseerd mogelijk. En dat probeer je hun mee te nemen. He, dus als jij zelf zeker overkomt en je communiceert dat vertrouwen ook naar hun, dan dat is het beste wat je kan doen. Denk ik zelf, persoonlijk, ja. Zijn er ook leerlingen geweest met plankenkoorts die op het einde toch eigenlijk niet meer echt durfden? Ik heb nog nooit meegemaakt. Ik heb nooit meegemaakt. Ja, heb je dat meegemaakt? Gaan we even naar de andere kant. Ja, vorig jaar had ik een meisje en die wilde absoluut niet. En op het allerlaatste moment zei ze tegen mij van, mevrouw, ik wil toch. En toen kwam ze terug van de show en toen zei ze, wat ben ik u dankbaar. Niet nou om mezelf op de schouder te slaan, maar zij had echt zoiets, ik had dit niet mogen missen. Want het is wel iets waar ze naartoe leven. Dit is echt de eindsprint van hun opleiding.